deze video leg ik je uit hoe je een software update kan uitvoeren op je Android. Ga naar je beginscherm en tik op instellingen. Afhankelijk van je toestel vind je de optie onder systeem of over telefoon. Als er een update beschikbaar is, tik op downloaden en wacht tot het downloaden voltooid is. Zorg ervoor dat je verbonden bent met een wifi-netwerk. Tik op installeren. Volg de instructies op het scherm, je toestel wordt tijdens dit proces automatisch opnieuw opgestart. Problemen oplossen bij een software update. Controleer of je toestel verbonden is met wifi en probeer het later nogmaals. Verwijder onnodige apps, foto's of bestanden om ruimte vrij te maken. Start je toestel opnieuw op en probeer de update opnieuw. Sluit je toestel aan op een lader tijdens de update. Door je Android-toestel up-to-date te houden, profiteer je van betere beveiliging en prestaties. Controleer regelmatig of er nieuwe updates beschikbaar zijn.